Iets heel anders. Ik zag dit. Na maanden zwijgen komt Marjolein Faber met boek over haar ministerschap. Ja, slim wel, hè? Hopelijk geeft ze in dat boek antwoord op de vraag die heel Nederland voor Marjolein Faber heeft. Hoe vond je zelf dat het ging? Niet iedereen zit op dat boek te wachten, trouwens. Maandenlang was ze minister, stond ze eigenlijk, kwam ze in geen enkel programma, werd ze gebeld, uitgenodigd, alles erop en eraan. Onze redactie heeft haar gisteren ook weer gecontact naar aanleiding van dit boek. Geen reactie. En dan ga je nu wel je verhaal doen in een boek. Mag ik dat goedkoop vinden? Oh, kan iemand Frank even een knuffel geven? Die heeft echt een heftige week, toch? Maar oké, je kunt merken dat de verkiezingen eraan komen, want er verschijnen nog veel meer politieke boeken. Rob Jetten kwam met een boek, net als Henry Bontebal. En binnenkort verschijnt de biografie van Dick Schoof. Kortom, genoeg boeken om te bespreken. Tijd voor de eerste editie van... Lubach's Leesclub. Lubach's Leesclub? Aangeschoven bij mij aan tafel is... Klap meteen maar even door. Tex de Wit, daar zit hij, hoor. Welkom. Jij bent een echte boekenworm, volgens mij. Oh, alleen maar omdat ik een bril heb? Ja. Ja, nee, klopt ook wel. Nee, inderdaad. Nee, ik lees alle politieke boeken. Oké, nou, dan kijk jij vast uit naar dat boek over Dick Schoof. Ja. Hoe gaat dat eigenlijk heten? Dick Schoof gaat dat heten. Okay. Ja, echt waar. Ja, dat dekt de lading, hè? Want veel meer dan Dick Schoof weten we niet over Dick Schoof. Hij zelf ook niet. Nou, wat we wel weten, het boek wordt 128 pagina's dik. 128 pagina's dik? Ja, 128 pagina's alleen maar dik. Oké. En dus ook twee boeken zag ik van Jetten en Bontebal. Ja, die heb ik hier. Maar wat onhandig is, die titels lijken op elkaar. Want je hebt Jetten met Hoe het wel kan. En Bontebal die kwam daarna met Het kan echt anders. Dus als deze samen gaan regeren, krijgen we... het kan echt anders dan hoe het wel kan. Ja. En dit kan gewoon? Ja, dat kan gewoon. Ja, en kan is sowieso een populair woord bij politieke boeken. In 2006 had je Wouter Bos met Dit land kan zoveel beter. Daarna Emiel Roemer met Het kan wel. En Johan Remkes met Het kon minder. Ik kan niet meer, joh. Hey, en ze staan wel altijd zelf op de voorkant, valt mij. Ja, dat klopt, maar wel verschillend. Hè? Want kijk, bijvoorbeeld Jetten die stroopt zijn mouwen op. Bontebal die zit op de wc met zijn broek nog aan. Dat zijn allemaal keuzes. Zij kijken wel allebei recht in de camera. Dat doet niet iedereen. Je hebt bijvoorbeeld ook de linkerwegkijk. Zoals Sigrid Kaag en Lodewijk Asscher. Maar die zijn natuurlijk ook links, hè? Ja. Nou, dan heb je ook de rechterwegkijk, zoals Pieter Omtzigt en Ayaan Hirsi Ali. Ja, die zijn natuurlijk ook rechts. Maar het gaat ook wel eens mis. Hier, Femke Halsema, die is links, maar die kijkt naar rechts. Ai, hoe kan dit nou fout gaan, joh? Ja, zij denkt natuurlijk dat ze naar links kijkt, hè, maar voor de kijkers kijkt ze naar rechts. Dat is net als bij jou. Kijk jij maar eens naar rechts. Wat? Ja, dit is voor de kijker links. Oh, ja. Nou, heel populair is ook de... Arjen, je mag weer hier... Oh, sorry. Ja, oké. Nee. Heel populair is ook de leunfoto, zoals Lilianne Ploemen. Die leunt tegen een muur. Ja. Of hier heb je Caroline van der Plas. Die is net van de trap gedonderd, denk ik. Dus die leunt tegen de trapleuning. Ja. Dan heb je ook nog Lubbers en Dijsselbloem. Die doen de stille peinzer. Wat? Ja, hier, de stille peinzer. Of... zoals ik deze noem, hoe ruikt mijn vinger? Ja. Nou, bij Ruud Lubbers weet ik wel waar die naar ruikt. Maar... Eeuw. Oké. Nou, wat ook nog kan, is indrinken voor je op de foto gaat. Zoals, moet ik even kijken, bij Rita Verdonk. Ja. Ik ga jou eens even mijn verhaal vertellen. Trek eens aan mijn vinger. Hé, Ruud. Ja. En tekst vrijdag komt dus het boek van Marjolein Faber uit? Ja, ik heb hem alvast. Ja. Dit is het. De titel is Mij krijgen ze niet klein. Van Marjolein Faber. Is trouwens ook te verkrijgen als pocket-editie. Mij krijgen ze niet klein. Nee. Geintje, deze heb ik gemaakt. Oh, oké. Ja. Wat is het eigenlijk voor boek? Nou ja, iedereen kan er al van genieten, want de eerste pagina's en de achterflap die staan al online. Ik zal een klein stukje van achterop voorlezen. Op het departement hoorde ik dat ze nog nooit hadden meegemaakt dat een bewindspersoon zo onder vuur kwam te liggen. Nog maar net begonnen kwam er een haatmachine op gang van ongekende proporties. Men heeft mij belachelijk gemaakt, zwart gemaakt, gedemoniseerd. Wauw, Ja. ze klinkt echt verbitterd.
Nou ja, dat valt wel mee hoor. Hier in hoofdstuk 1 schrijft ze... Ik hou niet van een slachtofferrol. Oh, oké, gelukkig. Oké. Hey, en Tex, blijkbaar schrijven niet alle politici een boek... want Nee. ik mis nog best wel wat namen. Ja, dat klopt. Ik dacht ook, ja, dat is zo vlak voor de verkiezingen eigenlijk niet helemaal eerlijk. Nee. Hè? Dus voor de politici die zelf geen boek hebben geschreven... Ja. heb ik zelf alvast wat boeken bedacht. Oh, wat leuk. Ja. Oh. Ja, voor Dylan Jesselgus bijvoorbeeld heb ik een trilogie. Wow, meteen 3 boeken. Ja, hier. Nareis, nareis en nareis. Dan heb je dus nareis, op nareis, op nareis. Ja. Mooi. Mooi tafeltje. Heb ik nog een boek voor een andere VVD'er. Ja. Erik van den Burg, kutboek. Mooi. Helemaal Erik dit. Ja, zeker. Ja. Stukje voorlezen? Ja, daar gaan we even. Teringvoorwoord. Beste klootzakken en kutwijven. Nou, zo gaat hij gewoon het hele boek door. Ja, Zo. oké. Heb ik nog een boek voor 2 VVD'ers samen. Karremans en Brekelmans met Billemans en Borstemans. Oké, ga ik zeker lezen. Ja, Ja, toch? zeker. Ja. Minister Frank Rijkaard, ken je nog wel, die krijgt ook een boek. Ja. Dat heet Ik ben die andere Frank Rijkaard. Hey, maar dat is die andere Frank Rijkaard. Nou, dat is dan toch weer misgegaan. Ja. Oh nee, hij klopt, want hij is die andere Frank Rijkaard, snap je? Oh ja. Als hij zijn eigen hoofd erop zet, dan klopt die titel niet meer. Nee, dat is waar. Oké. Joost Eertmans, die verdient ook een boek, vind ik. En dat is hier. Mijn partij, dubbele punt. Dubbele punt. En waar is dat witte vlakje dan daaronder? Dat is leuk. Dat is een heel klein whiteboardje. Want je krijgt er ook een stiftje en een wissertje bij. Ja. En dan kan je zelf opschrijven bij welke partij hij nu zit. Oh, ja. Zodat het altijd klopt. Ja, dan hoef je hem niet steeds weg te gooien als hij zich straks weer gaat afsplitsen. Oh ja, slim. Ja. Nou, heb ik ook nog een kookboek. Bikken met bikker. Ja. Gewoon lekker. En een kinderboek. Ja. Dion Graus met Ja. De wonderenwereld van dieren. Ja. Goed idee. En dat is leuk. Dan druk je bijvoorbeeld op de koe, hè? Ja. Oh, leuk. Dat is leuk, hè? Varkentje doen. Ja. Ja, Wat lief. lief, hè? Ik Ja. heb nog een dierenboek van Oh. Caroline van der Plas op de Oké. boerderij. Ja. Ja, maar deze diertjes klinken net wat anders. Ja. Kijk, hier is bijvoorbeeld het varkentje. Even Kijk kijken. daarboven. Ja, hier krijgt hij een stroomschok omdat hij de vrachtwagen niet in wil. Ja. En Ook heel leuk. Ja. Ook heel leuk. wel realistisch. Ja. En dan heb ik nog de biografie van Mona Keijzer met de titel Dit ben ik. Oké, dat is duidelijk. Goeie idee allemaal. Prachtige boeken. Dankjewel, Tex de Wit. En tot zover. Wie dat? Leesclub.